Joert, een uitsturing vol drama. Een actrice die troch een blessure een wichtige vaststelling oorzaait. Het gebeurde Tamara Schoppert. En dat ging om de familiekroniek Groen, het jubileumstik van Triater. Skreun troch Ira Jutkovskaya. Dit is Bient op de dag dat Abe Lenstra hem nevens de Telegraaf omdraait in zijn graf vanwege de nou sportieve crisis bij Sportclub Heerenveen. Kruid bij de 1-0. Ja hoor. Zo'n minuten voetballen. En het is al 1-0 voor Feyenoord. Het is 16e minuut. Het is 0-2. Het is 0-4. En het is nog net in skoft. En het Vlaterfestival gaat maar terug. Het is dweilen met de kraan hier. Het is brandhout. Goedenavond. Het is helemaal niks wat Heerenveen al nooit als lid. Het is onnauwkeurig. Het is slordig. Geen mentaliteit, geen passie, geen inzet. En nou zei het Guzebuurk, het had mooi west. En wat betekent dit voor de positie van trainer Dwight Lodewegers? Ja, welkom Maarten de Jong, Mr. Heerenveen. Dat was just in het stadion, ja. Vanzelfs. Ja, laten we gelijk bij die vraag beginnen. Wat betekent dit verlies voor de trainer? Nou, niks denk ik. Ik denk dat je gewoon heel rustig moet blijven. Kijk, je kan wel rare dingen gaan ondernemen, maar heeft ook geen zin. Kweek je nog veel meer onrust. Ik denk dat het heel belangrijk is dat je naar je groep moet kijken. Hè? Van hoe staan de jongens erin? Wat voor vertrouwen hebben ze zelf en hoe gaan ze ermee om? Ja, maar dat is nou correct het probleem. Ze hadden geen vertrouwen. Of in elk geval, ze strielen net echt vertrouwen niet. Nee, maar dus dan moet je met die gasten, die personen, moet je even om tafel gaan zitten. En dan moet je denken van oké, hoe sta je erin? Wat voor gevoel heb je? Wat kun je zelf? Wat kun je niet? En daar ga je mee aan de slag. En nu, kijk, als het niet wil, als je geen vertrouwen in jezelf hebt, want daar gaat het eigenlijk om. Dan pak je een verkeerd shirtje, de paai, voorbeeld. Je pakt de verkeerde schoenen, je glijdt uit. Het zijn allemaal dingetjes, opeenstapeling van fouten. Omdat je voor jezelf geen vertrouwen hebt. En als je geen vertrouwen hebt, heb je ook geen vertrouwen in een ander. Maar goed, wat moet er dan ook gebeuren? Concreet? Ja, goed, kijk, wat je zou kunnen doen. Kijk, ik kijk vanuit mijn mening, dat heel simpel. Maar wat je zou kunnen doen is zeggen van nou ga eens met een paar spelers aan de slag. En neem ze bijvoorbeeld mee naar de manege. Dan ga je eens lopen en een paard moet je volgen. Naar de manege? Ja, naar een paardenmanege, ja. Wat moet je daar nou dan? Ja, toch voetballers? Jawel, een paard heeft vertrouwen nodig. En die geeft je vertrouwen. Maar als een paard geen vertrouwen heeft in degene die bij hem is, dan stopt hij of hij gaat de andere kant op. Heel simpel voorbeeld, als je over een hindernis moet springen en het paard weigert, dan lig jij eroverheen, het paard blijft staan. Dus het paard heeft geen vertrouwen in de jockey die er bovenop zit. Dus je moet het vertrouwen bij jezelf zoeken. En dat is met voetballers ook zo. Als jij weet van jezelf, dit kan ik, dit wil ik, en zo zit ik in elkaar, dan kun je veel en veel meer presteren. Maar klinkt dit logisch? Het klinkt net onlogisch. Ik denk vertrouwen in jezelf brengt die wel verder. Dat is wel weer. Ja, dat is de actrice heeft ook verlet van vertrouwen. Ja, op het moment dat je zelf net vertrouwt, dan rakst je er die tekst kwijt, dan verstapt die of dan verjist. Of dat is net lekker in de timing, of dat is net lekker in het spel eigenlijk. Ik denk dat dat een overeenkomst is. Ja. Maar toen heeft Stuart ook Dwight Lodewegers jongen. Ja. Hoe is hij er rond daar? Nou, we hebben wel gelachen met z'n tweeën. Hij maakt het een keer zwaargen. Ja, tuurlijk. Kijk, hoe je het bent of verkeerd, als trainer zijnde of wie dan ook, al had ik voor die groep gestaan, maak je ook zorgen. Maar goed, je moet ook kijken van oké, wat voor groep heb je en wat is je kwaliteit? En soms valt er één weg, ja, hoe vang je dat op? En dan valt er weer één weg, hoe vang je dat op? Ik ben zelf ook trainer. Ja, dat is heel lastig om daarmee om te gaan. Maar als jij je groep zo hebt dat bepaalde jongens niet het vertrouwen hebben dat ze goed zijn of dat ze beter willen worden, want daar gaat het ook om. Ja, dan kun je nooit een stap maken. Dus dan blijf je hangen waar je zit. Dat zal op theater niet anders zijn. Als jij geen focus hebt van ik wil daar of daarheen, blijf je daarin hangen. En dan kun je wel zeggen, oké, we hebben ingeleverd qua spelers. Dat is ook zo. Maar goed, je moet nu roeien met de riemen die je hebt. Kijk, zij moet ook roeien. Er valt een belangrijke speelster valt weg. Hoe los je dat op en hoe ga je ermee om? Nou ja, dat vertrouwen. En wat ook heel belangrijk is, binnen een groep eigenlijk. Want je praat over een groep, hè. Van oké, weet men hoe men met elkaar om moet gaan. Ja, weten ze dat bij Heerenveen? Dat weet ik niet, want ik zit er niet tussen. Dus maar er is wel een pak hoor, met het logo van Sportclub Heerenveen. Ja, gekocht, joh. Oh, nee, maar dat werken ze bij de club, hè, juist de voetbalclinics. Werken ze bij de kidsclub. Ja, maar dan ben je supporter, vooral ex-supporter van Heerenveen. Heerenveen zit nou 15e. Ja. Nog maar 1 plak boven de rede streek eigenlijk. We zijn allemaal krek los vanzelfs, een jonge wedstrijd nog. Maar maak een stodisch zwaargen. Nou ja, ik maak me in die zin zorgen van dat ik het gewoon jammer vind dat het op deze manier gaat op dit moment. Maar komt het goed?
Ik heb daar vertrouwen in. Daar heeft er wel vertrouwen in. Ja, omdat ik bij mezelf denk, verrek, dit komt goed, dat kan niet anders. Ik geef het vertrouwen. Maar het gaat erom, degene die het moeten doen, of die het moeten gaan doen, en wie het dan ook is, je moet vertrouwen hebben. En dat vertrouwen moet je naar elkaar kunnen uiten. Kijk, als zij het gevoel heeft op het podium van, oh god, er staat er een, ik weet niet hoe ik hem vandaan met hem kom, staat zij heel anders op het podium. En dat is op het veld precies hetzelfde. Kijk, we hadden het geluk voor je, hebben een paar jongens die wat beter waren dan de rest. En die nam iedereen mee. Maar dat heb je dus nu niet. Dus moet je eerst ook naar jezelf kijken. Nog even wat oors en dan geven we aanstek terug. Maar de bestuurlijke crisis, en daar hebben we natuurlijk wekenlang door de bestuurlijke crisis gewoon bij Sportclub Heerenveen. Had zij iets effect op het veld? Nou, ik denk wel. Want ik ben ook voetballer geweest en we hebben ook wel eens een mindere tijd gehad. En dan merk je toch, omdat de druk vanaf de buitenkant, want zo is het gewoon, dat neem je mee. En nou sta je onderaan. Maar als je bovenaan staat, die kan kampioen worden, heb je ook een druk. Hoe ga je daarmee om? Dus als persoon is het heel belangrijk dat je echt weet wie je bent, wat kan ik en hoe ga ik ermee om. En hoe sta ik daarin? En of je nou voetballer bent, bedrijfsleven, op school zit, of een theater, of wielrennen, dat maakt niet uit. Ik vond mooi wat het Krek zei, dus van wat kan ik, maar was het net kerst. Ja. Als die allebei kerst en die meiden er allebei wezen, dan is het kans. Ja. En daar is er alle vertrouwen in en de trainer hoedt net voort. Nee, kijk, waarom moet een trainer altijd weg? Nou, vaak is dat toch de emotie, supporters dat vaak. Hè? En dan is het natuurlijk de kwartste klap. En dan is vaak de trainer, de sjaak. Maar luister Arjen, mensen horen, lezen, zien alles. Maar ze weten niet wat er intern gebeurt. Daar kun je dus nooit over oordelen. En dat maakt het juist lastig. Dus die druk voor die man, voor Dwight, wordt ook moeilijk. Maar goed, het ligt nu ook aan de groep van hoe gaan die er nu mee om? Hè? Hoe pakken die dat op? Ja, we zullen het mooi matchen. Ze moeten snijden of snuren al eerst naar Tilburg. Dat is een lastige. Dat is een hele lastige. Dus bedankt voor die verhaal. Graag gedaan. Het is de week van de Frieske Top 100 en dat betekent dat Commerdel.nl ook weer actief is in Frieske artiesten. We hebben jou in de huiskamer komen. Waar dat goed binnen, dat zoeken we aanst. Want theater, dat pakt uit vanwege het 50-jarig jubileum. In de familiekroniek Groen vertellen 16 acteurs het verhaal van 2 boerenfamilies. En dat wordt een hele zit, want de vaststelling wordt maar liefst 4 uur. Als je ooit het gevoel hebt dat het een van de mooiste dagen van die leven beleefst? Een mens is een compliceerde wezen. Wij binnen in meer als een werkelijkheid tegelijk dwanden. Desto de zinnen opkomen, Jost, meestal wezen. Ja, dit wie de trailer van het stuk, Ira. En eerlijk zijn, ik werd er nog net volle wiezer van dat ik de trailer zie. En kun je het vertellen van, werd het stuk ook jit? Nou, wat je wel in de trailer ziet zijn 16 mensen van verschillende leeftijden, van 20 tot 69 maar liefst, die met elkaar op de grond draaien. En je ziet ook een uitzoombeweging. Je ziet eerst de mensen en dan zie je ze als groep op onze aarde stappen en dansen en bewegen. Ja, dat zag ik, ja. En het verhaal is dus ook over 2 families, waarvan één nog steeds boerenfamilie is en de andere niet meer, ooit boerenfamilie geweest. De ene is van komaf katholiek, de andere hervormd, maar ook meer in de achtergrond. En het gaat eigenlijk om hoe die generaties op dit moment hier in Friesland en op onze planeet aarde leven. En hoe ze omgaan met liefde, met tegenslag, met dood, met veranderingen in de omgeving. Hoe ze elkaar helpen of niet helpen. En hoe ze in het eigen universum van de familie en dorp waar ze leven functioneren. Want daar is het Skreun, het stuk. Ja. Bestek de regisseur van het stuk. En ik zei, het wordt een hele zit. Hè. Het is 4 uur. Het is een marathon voor Frieske begrippen. Want ik heb begrepen, in de rest van de wereld is het heel normaal. Nee, maar ook voor Frieske begrippen is het geen marathon. Oh nee? Ik heb 4 uur. Elfstedentocht van theater was 12 uur. Dat weer in de marathon. Oké. Nee, dat is een voorstelling zelf is 3,5 uur. Dan komen natuurlijk 2 pauzes. Dus dan wordt het 4 uur. En het is een voorstelling met een boog van, je hebt 16 personages, eigenlijk 17, van wie je verhaal wil vertellen, voor je erin komt. Je kan natuurlijk heel snel ook als korte nieuws met one-liners vertellen, maar ik wil mensen iets laten beleven, meemaken en ik wil ze geraakt worden. En dan is het lekker als je overgeeft aan het verhaal en meegaat in de vertelling. Ja, het is een jubileumstuk, 16 acteurs en Tamara Dobist Ian van die 16. Voelt het dan als een eer als het vrij gewust? Ja, ik vond het heel erg fijn om in de jubileumvoorstelling mij te spelen. Ja. Maar dan gebeurt er iets dramatisch eigenlijk. Ja, dan doe je een warming-up om te voorkomen dat je je blesseert. En dan gaat het mis in de warming-up. Ja, wanneer gebeurde dat? Op een vreed. Op een vreed, ergens op een vreed. Vreed van een weekend, denk ik. Ja, een vreed van een weekend, ja. En dan hiest gelijk in de gaten naar het mis wie? Ja, maar
ik dacht, ik heb een zweepslag, want dat heb jij er gewoon, dus dat herkende ik. Dat stinkt dat er in die schiene achterbeen aan mapt. En ik draai me om en ik zie het in en ik denk, oh, dit is een zweepslag. En toen bleek letter dat mijn Achillespees squat weer. Ja. En die is opereerd inmiddels, dus ik ben alweer aan het herstellen. Ja, maar dat neemt geen jubileumstik voor die? Nee, ik maatje het vanuit de bank mee, om het dan maar in sporttermen te houden. Ja, wat een drama. Ja, schande. Echt wel heel schande. Nou, hoe ga je ermee om? Ja, dat is hetzelfde met voetbal, hè? Hoe ga je ermee om? Ja, in dit geval toch wel overgave. En het is ook zo, het is exact duidelijk. Had ik het forceer. Ik wie eerst echt op de rit van oké, weekend gips, dan loopgips, dan doe ik hem wel op gips. Oh, zullen we hem op krukken? Dat denkst alle ja, maar sta er gewoon iets van. Dat is te riskant. En ja, daarvoor heb ik te volle respect voor mijn eigen lichaam. Ja. Maar ik voor de voorstelling. Had ik wol trok in en het giet alsnog mis, kan niemand meer wat doen. Dus vanuit respect voor beiden denk ik van ja, dan moest no handelen en no stoppen. Ja, maar die Robert nou... Dat is je eigen ik? Ja, onder andere ja. Die Robert nou oernaam toch Liesbeth Welling. Ja, Liesbeth ja. En je zit er nog midden in de repetities, hè? Nou, hè? Het is voor het eerst even een dij vrij, heb ik begrepen. Ja. Maar ja, toch? Maar wie bij die repetities? We kunnen even naar een fragmentje van de repetities. Laten we gewoon even kijken waar we zijn gebleven en blijven zoeken. Oké, even tot daar. Want meteen, jullie gaan allemaal naar het midden toe, hè? Maar pak alsjeblieft alle 20 meter. Niet hoe iedereen hoeft de aarde te beklimmen, meteen. Je kan ook heel goed namelijk contact met het publiek aan een van de zijkanten maken. Ja, hier van, dit is een fragment van de repetities, hè? Ja, dat zit niet in de voorstelling. Dit is een oefening. Oh, dit is een oefening? Dit is een muzikale geluidsoefening. Oké, ja. Dus dit zorgen we net waarom in de... Geen pompom in de voorstelling. Geen pompom, nou, nee. We zijn gerustgesteld. Ja. Maar hoe is het dan eigenlijk als Tamara uitvalt? Hoe lastig is het, of hoe makkelijk is het, om dan in je werk kleer te stomen om haar rol uit te nemen? Het is lastig, het is kloten. Eerst schrik je en wat Tamara ook zei, wisten niet meteen hoe erg het was. Dus eerst denk je aan hoe gaan we het opvangen en hoe lossen we het op. Maar als het eenmaal duidelijk is, je hebt korte tijd voor emoties. Emoties zijn ook nooit de beste raadgever. En vervolgens moet je denken, oké, dit is de voorstelling. De voorstelling is sterk genoeg, de groep is ook heel sterk. We hebben ook echt een mooie repetitieproces achter de rug. En ik dacht meteen aan Liesbeth en gelukkig was ze beschikbaar. Maar dat maak je ook maar afwachtje. Misschien net zo heel wat oors. Dan was dat volgende, maar ik probeer dan per moment te denken. Want als je meteen denkt aan alles wat mis kan gaan, dan kom je niet tot handelen en haal je première niet. Dus gelukkig was Liesbeth beschikbaar en ze kwam ook meteen bij het doorloop kijken waar Tamara nog aan de kant zat te spelen. Dus dan krijg je meteen indruk van het hele stuk. En Liesbeth is iemand met groot talent en juiste mentaliteit om dit aan te kunnen. Ja. En de groep verwelkomt haar en iedereen heeft... je zit op een soort trein en je moet even andere kant op, want je moet even die scènes die al gedaan zijn opnieuw pakken. En dingen herhalen en niet doorwerken aan een stramien waar je in zat. Maar iedereen heeft daar begrip voor, dus we hebben ook wat extra gewerkt. En we gaan door. Ja, natuurlijk. Want dat zei ik al, hij is het stuk Skreun. En dat is de regisseur. Ja. Maar voor dit stuk heeft hij maar een heel soort Friezen praat. Ja. Waarom? Nou, het begon eigenlijk, ik was niet meteen van plan om het te schrijven. Ik was van plan om het alleen maar te regisseren. En ik dacht, ik vind het leuk. Ik ben nu zoveel jaar in Friesland werk. Ik heb verschillende onderwerpen hier aangeraakt. Zoals Elfstedentocht was natuurlijk ook een heel Fries gegeven. En ik dacht, ik vind het interessant. Men heeft altijd zo'n idee over de Fries. Wie is dat? Wat is dat? En ik ben eerst begonnen gewoon in mijn eigen contacten. En het begint bij theatermensen, bij publiek, bij politici, bij acteurs, journalisten, noem het maar. Mensen die ik ken, ben ik af en toe mee aan tafel gaan zitten en vragen stellen. En door vragen te stellen kom je steeds verder. En bepaalde thema's dienen zich aan. En ga je vanuit die thema's verder praten. En dan kun je dat weer verwerken, die thema's kun je dan weer verwerken in het stuk. Ja, en op een gegeven moment vormen zich thema's. Want je gaat niet helemaal blank als zo'n gesprek. En er zijn ook dingen die mij interesseren. Hoe mensen zich tot familie verhouden. Hoe mensen zich tot hun grond, tot aarde verhouden. Hoe mensen zich tot religieuze achtergrond verhouden. Dus daar eigenlijk met die vragen ben ik alle gesprekken begonnen.
En de een inspireert je meer dan de andere. En soms bevestigen gesprekken elkaar. Of bijvoorbeeld als je het over boeren hebt. Ik was zo naïef om te denken dat het toch een soort groep was met dezelfde denkbeelden. Nou ja, binnen... Alle boeren van Friesland dat die Nee, hetzelfde maar dat doen. je toch denkt, we gaat wel, bij theatermakers ga je namelijk echt dingen herkennen. Elke theatermaker zou tegen je zeggen dat hij mensen wil raken, aan het nadenken wil zetten. En dat hij compromisloze kunst wil maken die wel toegankelijk is voor breed publiek. Er is geen theatermaker die daar niet onder zou tekenen. Ja. Nou, en bij boeren was het toch... Dus het was al heel interessant om tegen te komen, je eigen clichés ook tegen te komen. En ook clichés die wij hebben over mensen. En wat is dat en wat is ondernemen? En hoe zit dat? Hoe ziet dat in generaties? Wat is de betekenis van familiebedrijf? Dus dan kom je toch weer bij familie, wat mij nog meer interesseert. Ja, zo. Maar begrijp ik nou goed dat je elk familie of elk persoon een verhaal laat vertellen hoe die in het leven staat en wat hij wil bereiken? Nee, dat is de uitgangspunt, maar ik laat personages niet dat vertellen. Het verhaal is echt dat je meemaakt hoe iemand verliefd wordt, hoe iemand ontslagen wordt of hoe iemand in persoonlijke crisis terechtkomt. Maar de achtergronden van de drijfveren zijn wel van hoe sta je in het leven. Dat is 3 oktober is de première, Maarten. Ja, een zwemwedstrijd. Wij spelen nog even. Jullie spelen nog eens. Nee, maar ik vind het wel interessant om te horen. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde wat jij mij vroeg. Dat komt daarin terug, hè? Ja. We praten aanstonds nog even verder, want we moeten eerst eventjes naar commerdel.nl. Want deze week bij Omroep Friesland waarom omtinken van de Frieske Top 100. Alle dagen komen we daarom deel met een Frieske artiest of band. Joert wie verslagjouwer Joline Dalstra op paard met Griets en Griezen. Het wie van de Moniel wacht in Haarlem. Bij mevrouw Kapoen. Ze is opjong voor een huiskamerconcert door een van haar band, maar die ontkennen ontnota alles. Hij is het echt niet. Ik heb het echt niet nee, mama. Nou ja, dan denk ik het ook niet De meer. huiskamer rint al aardig vol. En wat heeft u met Friese muziek? Niet zoveel. Ik kan het echt niet goed verstaan, maar ik wil het wel leren. Griets en Griezen binnen zelfs ook dwaande bij een huiskamerconcerttour. In alle steden doen we een begin volgend jaar een huiskamerconcert. Oh ja? Dat hebben we krijgen regelen. Oké. Dus, een soort oefening. Ja, de resten binnen al hier roen. En daar heb ik een soort zin in. Dus dan, Kun je mensen direct nog heen? ja, maar dat moet dan regelen we maar de mensen die de huiskamers beschikbaar gesteld hebben. Ja, ik heb wel even een handje, jongens. Toch nog even. Ja, ik zal even een handje aan. Ja. Dan maakt Ronnie van der Skaaf in Stiens. Ik heb de laatste voor de eerste jongen in maar rondjes net zo maar. Ja. Dus die op te rijden. Oké. En ja, dat is wel, dat zijn wel creatief. Ja. Zagon, zagon. We hadden die ben kennis kon. Vliegen blijven al de hele dag. Voor deze dag gezellig kon nog. En in Sint-Anna zit een heel zwaar centrum al klaar van Griets en Griezen. Maar dit is Gries en... Griets en Griezen. Gries en Gries. Ja. Hoi, mooi, mooi. Het vrij en ik verveel me zo. Hoi, mooi, mooi. Het zit erop en weer maat de nata. Hoi, mooi, mooi. Tegen de Fries in Dijnem had een speciale reden om uw deel komen te litten. Omdat ik maar met bedrijfstap ben. Oh, waarom? Mooi, tijdens de boeketterie, kom er maar uit. Oké. Kom je nog eens ergens? Nou, inderdaad. Ben je nog nooit geweest? Bij mij. Samen de voels op de jukken in. Allerliefste blijf bij mij. Toen brengt me al die liefde. Wist mijn zinnenstriel. Die warmte viel ik hield niet op een ei. Als sluit ik je binnen, schoen telt ze zin in mij. De hemel is op ieder hier bij mij. Blue bij mij. De
Ja, kist nog wat uitbrengen? Nou, bijna net meer, nee. Het griep die heel erg om dit noemen. Ja. Kist ik vertellen waarom? Nee, jawel, maar nou net. Nee. Maar het spreekt die heel bot aan en ik denk dat het heel persoonlijk is voor jou op deze manier. Ja. Morgen ben we er gewoon weer bij Commodel.nl. Maar dan met de band Vangrail. Ja, en was nou ook een huiskeer concert deze week? Surf dan naar commodel.nl en jou die op. We praten verder over theater, want de Friese Toneelstichting onder die namen shot theater in 1964 uit de Libberslucht. En het is daarmee het oudste professionele theaterzelskip van Nederland. Theater maakt het in 50 jaar tijd namen mij klassiek repertoire, meer toegankelijke stikken en spectaculaire locagevoorstellings. Hij doet niet mee. Wat? Ach zo, de wie erop? Nee, hij heeft een remcomplex. Ja, dat zeg ik. Hij heeft een remcomplex. Abe heeft een remcomplex. Hé, hey, Abe! Abe! Dus, mijn jongen. Dan wou mijn dochter hebben. Die dochter en die Riek als bruidschat erbij. Leef en beweeg en de hele wereld leeft en beweegt met je mee. Leef en beweeg, leef en beweeg. Wat doe ik hier in kast nou? Oh, zegt geen bal van beleving, zeg. Over een oude vent op schaatsen. Ja, even een kwarte compilatie, Tamara. En dat zwaagt ik van een glimlach, hè? Ja, het wordt leuk om dat weer te zien. Ja, zeker. Want hoe lang zit er nou al bij theater? Ik speelde de eerste voorstelling in 93. 93, ja. Dus 22 hier. Ja. Ja, komt even oor, hè, dit. Komt even oor. Want toen was je toch hartstikke jong, dus erbij kwamst. Vertel eens, en eigenlijk wie het, zou je toch van tevoren, wie een beetje een duf zeilskip. Oh, heb ik dat zei? Ja, dat is eerlijk. Oh. Doe, hè, doe. Nee, ik zei, dan vreeg ze mij van, goh, wie dat toen ik echt in dream. Toen zei ik, goh, ja, zo zeg ik dat doe helemaal net. Sterker nog, doe. Als ik tegen mijn vriend zei van, ik in bij theater spelen, zei ze, oh, dat vonden we een beetje een oud zeilskip. Een beetje duf. Nou ja, de jongste speler doe, wie 40. Nou, dat vond ik wie toen 23, dat vond ik oud. Ik ben nou zelf de 40 al lang voorbij. Dus nou denk ik van, dat ik ze toen oud vond, wat gek eigenlijk. Maar ik snap dat die 20ers mij dus nou oud vinden. Ja, zo is het leven. Zo is het dan. Ja, maar het is wel veroren hè, bij theater. Nou, de gemiddelde leeftijd is de laatste jaren volle meer naar onderen te gaan. Zij hebben zelf natuurlijk, toen ik net suf vond, dat hoe ik als 20er de zin onzet. Het is altijd die eigen perspectief, hè? Let op. Maar het is nou zeker, ik ben een van de oudere spelers. Ja, er zijn mensen dus zoals in Groen, dat vind ik zo fantastisch. Mensen van 4 boven de 60 al. Die ben 4 boven de 60. En er zijn mensen van krijg voorbij de 20. Ja. Maar goed, en er is een hele grote ploeg, hele jonge acteurs op het ogenblik, heel actief bij theater. Ja. Maar als het al 22 hier bij theater zit, dan maak je het. Maar we denken, over hechtepunten, hè? Dat heet toch vaak, hè? Bij een 50-jarig jubileum, dan heet het al gauw over mooie momenten. Wat is dat voor jou? Ja, de grap is dat wat hechtepunten voor het publiek binnen, dat zijn inderdaad vaak de grote spektakelstukken, die krijg ik list. Voor diezelf ben soms hele lietse pareltjes, hechtepunten. Maar dus dat is altijd, vind ik altijd een nuver verhaal. Wat bij mij altijd waarom komt, laat ik dat dan maar zo pakken. Ja. Wat ik speel is, dit is mooi. Maar Pakhamstantie, dat wie mooi. Daar kom ik geloof ik nooit meer doorheen. Nee, daar kom ik vanaf. Ik vind het net slim, ik ben er heel trots op. Maar daar kom ik geloof ik net weer doorheen. Pakhamstantie en Ronja worden bij mij altijd neemt. Maar voor mijzelf heb ik mij een hele grote plezier de presidenten spelen. Heb ik mij een hele grote leer de Gleune Gloerde spelen. Heb ik mij zoveel genoegen destijds in 92 de Lietse Semermin spelen. Dus voor mij ben er volle meer Lietse pareltjes. Ja, maar goed, om dan het grote publiek toch even een plezier te doen. Ja. Toch even een stukje Pakhamstantie. Ja. Ach, natuurlijk. Tuurlijk. Het is vierheid. Mast even een orenplaat opzetten van, hè? Ik ben net jetter. Om te jaren, dat stoot. Hey. Harkje uit. Ik ken je thuis, mijn huiswerk net, meidje. Omdat je mem hield is die te tetteren. En dan je stoot de kop er net doet. Bijval.
Ja. Dat had ik wel vaak geleerd. Het is saaiheid. Het is wier. Ik zal wel zeggen wat wier is of wat net. Fuck it. Ja, en eerlijk is eerlijk, Tamara. Het bloot echt leuk. Het bloot echt leuk om naar te zien. Ja. Even dan van een hichtepunt naar een dieptepunt. Dat is denk ik 2011, de bezuinigings, de reorganisatie. Ja, en, dat heeft niks met voorstelling te krijgen. Nee. Maar dat wordt wel voor die, als je dat zegt, nou ja, wat minder leuk wie natuurlijk bij theater, dan is dat het. Nou, wat naar is dat het zelf mij alle leefde en alle vezels die in die heeft, die incest en daar die libben op inricht. En dat dan eigenlijk wat het naaste is dat het doel van uw politiek heel lelijk schoenwaard naar de kunsten. Dat vond ik echt ingewikkeld. Want ik denk ook belangrijk is niet te vergeten dat het niet alleen maar bij theater was, maar het was bij alle kunst en podiumkunst in Nederland. Ja, er was gewoon heel negatief schoen naar de cultuursector. Je werd gewoon onderuit gehaald en als, wat was het? Infuus van profiteurs en zo. Wij woonden aan de ene kant geld en aan de andere kant uw eigen hobby uitvoeren. En dat heb ik wel als naar ervaren. En dan dat daar een reorganisatie tot de politieke besluiten uit voortkomt, dat treft mensen persoonlijk. Dat is heel akelig om mij te maken in een zeilschip. Ja. Dat is in die zin een dieptepunt. Want mensen kwamen naar die taal en die hier de vragen door. Of net? Ja. Tuurlijk, want de veroren van alles ik in de organisatie. En sommige gezichten verdwijnen dan. En oren gezichten just wel weer waarom. Dus dat giet alles komen. En dat giet oermeesken. En dan gebeuren er hele oren dingen. En dat is mijn passie en mijn vak is theatermeidje en verhalen vertellen en mensen wat beleven en dingen in beweging zetten. Ik denk dat wij hier ook bijna een link kunnen maken met waar we aan het begin van de uitzending over hadden. Men reageert heel snel vanuit emotie, zonder te weten dat de werkelijkheid veel gecompliceerder en genuanceerder is. En de keuzes worden nooit zomaar gemaakt, maar het wordt beïnvloed door heel veel regelgeving en wetten die in Nederland gelden. Ja. En dat was toen aan de hand, maar is dat de laatste jaren in Nederland vaker aan de hand. Hè? Dat soort Facebook-emotie bepalend is voor hoe mensen met Facebook-emotie, ja. Toch, mensen snappen hoe het zit door Facebook. Ja. Ja. Nou, we vreeg ik al jaar steeds van elkaar van, wat vies daarvan en wat vies toe? Ik leid na die operatie, leidt er een jongen huis met gedientjes hier en dan zegt, mevrouw, wat vindt u nou van die vluchtelingen in Leeuwarden? Ik zei, jongen, lieverd, moet ik daar iets van vinden? Maar die ziet dat heeg en dan moet ik er iets... En eigenlijk wil die jaren op dat moment... Ik ben daarvoor of ik ben daar tjen. En dan denk ik, ja maar... En ik wist op dat moment, ik denk, wat sis ik? Die jongen, wie zegt je? En ik zei, wat sis ik nou, tjen? En dat ik net daar op mij inging. En toen dacht ik letterlijk... Ik hier eigenlijk sissen wil van... Ik ben blij dat ik net een vluchteling ben op dit moment. Want dan ken ik hem denken van... Goh, had ik nou een vluchteling, wat is het dan? In plaats van, help... En maar wij reageren. Ja. En dat is in zo'n dieptepunt in reorganisatie of INO. Ja, maar het probleem ligt ook bij de jongen natuurlijk, hè? Ja. Maar die zoekt iets emotioneels, omdat hij dus niet kan vinden. Ja, we moeten afronden. Ja, heel kort nog, ja? Want deze manier van denken, van genuanceerd durven denken en niet meteen durven iets uit te spreken, die is heel bepalend voor mensen die op dit moment bij theater werken en voor de voorstelling Groen. Waarbij we proberen het leven te overzien in alle complexiteit en alle kleuren waarin het bestaat. Dus in de sport ook zo. En de sport is het extra. Tiergetank van je komst hierheen. De première van het theaterstuk. Groen is 30 oktober in de Lawaai in Drachten. En snel is bij u op televisie het eerste deel te zien van 50 jaar theater. Ons A4, vandaag nog een hele gezellige jong. Dank. Een van Frieslands meest verneemde horecazaken had een naar je eigener. En die zit morgen bij u aan tafel. Okay. In wie? Gezellig. Brood? Brood.